Mijn beste vrienden Paramaribo, hey, groet u met een biki brasa. Strijd van de aarde. Puur natuur, u kent dat wel. Beste vrienden, er heerst hongersnood in het grote donkere bos. Het is droge tijd. En de dieren hebben niks te eten. Althans, in het ene deel van het bos, want het is een klein gedeelte van het bos. Het grote donkere bos van Suriname. Daar is alles in overvloed. Beste vrienden, de dieren staan 's avonds op. En verzamelen zich rondom die plek waar zoveel eten is in overvloed. En af en toe hoor je dat er geroofd is, gediefd is, zelf gemoord is, gekneveld is, geroofd. Ja, ja. De dieren hebben honger in het grote donkere bos van Suriname. En er staan een aantal van ze op die geen honger hebben, maar die proberen, doordat die dieren honger hebben, om ze aan te zetten om meer te roven, meer te stelen, meer te dieven, meer te moorden. Beste vrienden, zo zat Anansi een hele ochtend te wachten onder een awara-boom. Die grote oranje-gele awaras waren aan de top. 6 meter hoog, bijna 7 meter. En hij kon daar niet bij. Er was geen stok zo lang om een awara eraf te tjoeken. En daar zie zat. En hij wachtte de hele ochtend tot de awara zou vallen. Maar er gebeurde niks. En ineens was daar een stem zingend. Hoe kan dat nou? Hij keek rechts van hem en inderdaad, ai boy, broekkonijn, bakonkoni speelde wakachopu met 2 keiharde grote oranje awaras. Hoe kan dat nou? Hoe kan dat nou? En als ik bijna kies van attack. Broekonijn, je speelt met de awara. Ik zit de hele morgen hier te wachten op die awara. Die moet vallen, haar kirmi, haar kinderpchen, haar kindervrouw. En speel je speelt met die awara, wakachopu. Beste vrienden, ik begreep. En dan is hij begon intens te huilen, maar hij vermande zich. Want hij hoorde dat lied. Wakachopu, wakachopu, chopu, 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 wakachopu, wakachopu, wakachopu. En ik weet al mijn vrienden van vroeger hebben wakachopu gespeeld. Mijn oren zijn langer geworden, want ik speelde wakachopu. Wanneer ik van school kwam, liepen we naar huis met 2 knikkers, 2 grote knikkers. En dan moest knikker A, die vooruit gegooid was, knikker B moest knikker A raken. En als je geraakt had, dan kreeg je 1 knikker. Ja? En zo ging het om en om. Beste vrienden, wakachopu zeggen, geweldig mooi spel. Ha! Maar ik kom altijd laat thuis voor het eten. Dus ik kreeg van mijn mama altijd zo aan het oor van, ik heb je toch gezegd dat je niet moet spelen wanneer je op van school komt. Je moet rechtstreeks naar huis komen. Beste vrienden, ik ben groot geworden ervan hoor. Ik moet u eerlijk zeggen, mijn oren zijn alleen langer geworden. Maar we gaan terug naar wakachopu, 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 chopu, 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 chopu. Anansi werd ziedend van woede. Ja, nou, broekkonijn. Geef me een van die awaras. Geef me 1 awara, een andere keer mee. Jongen, jongen, ja, luister. Laat me het goed met je maken. Ik heb een raadsel, Anansi. De matakikonito, ik heb een raadsel. Als jij dat raadsel oplost,
Dan krijg je een awara. Brokonijn. Sena ratser kom jammer. Snel. Andere kinderen, vrouw. Alles maar bierde agri. Sena awara kom. Oesa praten in 100. Wel. Brokonijn, ja dan nog. Ratser. Maar ik denk, want je bent een slimme Anansi. Dus ik moet je een goed raadsel geven. Dus als ze nou los op snel. En dat willen we niet. Oh, dus wat je wil, Broekonijn. Je wil die awaras goed. Kom, dat kan snel ik vast aan de ara. Broekono. Andere keer uno. Dat je hebt preen naar een awara. Ja, dat had je al gezegd, Anansi. Maar het is nou eenmaal zo. Het zijn mijn awaras. Nee! Het zijn die awaras van Suriname. Hoezo zijn het jouw awaras? Basta, Anansi. Het zijn mijn awaras. Luister nou. Eén raadsel. Dan kan je alle beide awaras krijgen, boy. Maar ik jou raadsel dat hij met klaren naar jou, dat kori mo kori. Waka chopu. Maar ik kan dat zelf in een doen. Geef me het raadsel, want je bent bang dat als je het raadsel geeft, en ik, dat wil ik die awaras van je. Desnoods, ja, desnoods. Afrouwen, angri, dem tien, angri, dem biertap, angri. Alles maar af, angri. Dat you have play, waka chopu, nanga. Geef me dat raadsel, geef me dat raadsel. Waar mijn boy luister nou. De oudste van ons mag die beide awaras hebben. Sang. Broekonijn, zeg maar nou, wanneer ben je geboren? Want Aratsel is nog verschrikkelijk, Sani nooit eten was maak je was anders, jongen. Broekonijn, wanneer ben je geboren? Wel, nou zie je, hier heb ik tegen was aan de boer, aan het revien gewaar. Want, je nog een man, Broekonijn, wanneer ben je geboren? Wel, jongen, ik ben geboren toen de Suriname rivier in brand stond van het zuiden tot naar de monding. Biggie firebende. Wel, mij geboren tijdens een fire dat die. Mij klaar aan je. Anansi, reageer. Beste vriend. Kon, ik weet dat daarop de Makari kon, want je bent konijn, je bent slim, maar luister. Anansi, luister, nou zeg me snel wanneer je bent geboren. Wel, Arkiboom. Je geboren, die Sernaliba was in vuur en vlam. En weet je, wanneer ik geboren ben, laat me eens zeggen, ik ben degene die dat vuur heeft aangestoken. Huh? Wat? En wat? Jim den to awaraja. Want a hangri samen lei met me komoro koni. Jim den to awaraja. En once money compreed, waka chopu jamoro. Nanga awara, terwijl andere keer alle de meti in na bushi. Beste vrienden, niemand komt hier meer spelen met eten. Terwijl we in het bos honger hebben. Geef me die awaras hier, you lelijke. Anansi, greep die awaras. En Broekonijn rende weg. Want hij zag die storm van al die kindertjes van Anansi en de buurt op hem afkomen. Hij is niet meer verschenen op die plek. Beste vrienden,
Paramaribo groet u. Suriname unite. If you don't unite, you're gonna lose every fight. No make them fool you. Suriname unite. Blijf lachen, maar blijf steeds scherper denken. Ah.